Ja, het is misschien wat apart, maar laat u eens een keer serieus naar humor zien. Oh ja. Want als je goed benadert, dan is humor iets heel nieuws. Oh. Stel die de allereerste mensen eens voor. Die moesten eten om sterk te worden, sliepen om uit te resten. Ja. Ze maken kleintjes in de kelt en hienen seks voor de voortplanting. Oh. Maar zoenen ze ook wel eens luidje. Eerst zal er Ines voor de allereerste keer een grapje maken ha. Ja. Maar waarom? Wat had dat voor doel? Wel, misschien is een belangrijke functie van humor wel om een manier te vinden om met dingen om te gaan die het helemaal net leuk binnen. Oh ja. Als het in de klasse even net gezellig is, helpt het als er een grapje maakt. Ja. Zodat elke een even luidje kent en de sfeer weer opknapt. Ja. Of, als het ziek bent, dan is het soms heel lekker om daar een grap uit te maken. Ha. Dan krijg je het gevoel dat de ziekte die net in de macht had. Maar dat sto er nog altijd de baas op bist. Oh ja. En zo werkt het echt met grappen oer oren meesken. Dat is de minder leuke kant van humor. Oh ja. De verleiding is altijd een grut om een grapje oer een oor te maken. Oei. Oer een vervelende klasgenoot. Of oer hele groepen meesken, zoals allochtonen en homo's. Oeh. Dan kan de grap op hemzelf misschien wel om te luidje wezen. Het onderliggende boodschap is dat je die zelfs eens grutter feelst als die oor. Oh. En dat is helemaal net leuk. Nee. Daarom gaat humor soms echt ten koste van oren. En dat is eens helemaal net leuk. Nee. Maar een goede grap kan dus wel helpen om de minder leuke dingen in het leven aan te kennen. Want luidje, dat is toch gewoon hartstikke lekker, Ja. toch? Vies ook Google nou echt te gek? Abonneer dan op ons YouTube kanaal en klik op de rode button.